Daar winnen we weer, maar alweer een nieuwe aflevering van Lekker Eten maar Rijtje. En we staan hier bij de molen, dat hij maar zien. Qua moeder is bij me, want deze man die draait mol in deze molen en die hebben wij nodig voor een goed product. Man, naar binnen. En ik ren wat vreemd, maar ik ben uitgeleden in de keuken, in de witte keuken, maar ja, het is net hoor. Hier draaien we het mol van? Ja, hier wordt het mol van maken, ja. Zal ik even zien hoe dat gaat? Ah, dat gaat er al. Ja, dat moeten we hebben. Nou man, dit is het begin van balen. En ik ga naar Piet Haaksma om balen te bakken. Dus ik moet maar een goede maai hebben. Ja, wat zou we in beweren, jongen? We moeten vol krijgen. 5 kilo. Ja, dat kan. Machtig, hè? Ja, zeker. Nou, dan hebben we er 5 kilo in gehad, hè? Hé, jongen, ja man, alsjeblieft. Deze Tiger, dankjewel voor de gastvrijheid. Oké. Ja. Hartstikke goed. Ja, graag gedaan. En nou, op naar de bakken. Oh, verkeerde door. Je zit te bakken en als je bij de bakker, als je bij vakluur, kon je achterom. Dus we gaan nou de bakkerij in, bij de bakker. Hier is er. Ja, dit is een goeie. Volk! Heilige der heiligen. Tje. Hey, die Piet. Nou, master. Ja, rijdt ze. Nou, die moesten er niet net langer in, nou in het drukke balen. Oh, een mooi krokant kostje. Dit ziet er goed uit. Dat is een warme hond, denk ik. Rijdt ze. Een warme bakker. Ja, nee. Fantastisch. Vaskeballen. Fantastisch, net. Hoeveel soorten ballen heeft je ook? Jarenlang afgegeven gewoon dat we 80 soorten ballen hebben. 80 soorten? En net iedereen eet die 80 soorten. Maar als Bruce in een winkel komt en dat wil ik, dan mag je even stilstaan en dan denk je, Ja, maar hier bij zit jezelf een denken, hier vakidioot. staat de hele wereld aan ballen. Alles is hier te knijpen. Nou, ik wil graag een speciale ballen hebben, Joert. Voor Ja. een speciaal persoon. Dat kan, dan maar we even moeten bakken. En, Ik ga nog iets in hollen, ja, ga ik dan net maken, maar dit kunnen we wel even uitvoeren. even Dat een was, experiment. Ja, daar was de ballen hebben. 81 soorten. Onderslag. En wat niet waar, Martje, ik heb mol van de molen maken. hè? Perfect, dat is het beste. Wij maken paddenstoelballen hier in de hollen. Paddenstoelballen. Zo'n hele ballen. Ja? Kist letter uithalen en dan kist van alles. Ja, nou, ja. Dus dat maak je. 5 kilo bloem. Hier erin. Ja, als de gist er ook al in. Ja, gist zit erin. Ja, perfect. Dan doe je het wet er alleen bij. Moet net voorzichtig. Maak je er één keer bij? Alles met voorzichtig en met beleid. Oké. Nou, dan is er even zout bij en we doen op alle ballen malkenpoeier voor de smaak. Dat is, Malkenpoeier? Dat is een dure grondstof, maar daar krijg je smaak en aroma van. Dus Oké. dat doen we hier ook op. Balpoeder en zout. Ja, erbij. En het cirkelsteek. En kneden maar het spul. Door Piet maar de deeg. Daar is er al. Ja? Nou, dan weeg je dat even na. Een kilo per stuk. Alsjeblieft. En wat is het ook nog? Of moet ik alles maken? Dat ben je net verkeerd. Ik bal eens op en dan doen we ze in een paddenstoelvorm. Oké, en nou in de rijskast In de of rijskast. molen doorheen? Hoe lang? Hoe lang? En hoe wordt het? Een uur erin. Ja, En hoe vochtig? hij is 90%. 90% vocht. En het wordt 24 graden. 34 graden. 90% vocht. Wat jij in de bakkerij. Maar ze zijn zin. Er gaat een oer in zitten. Nou gaat het eruit. Piet, en dan nou, wat moet er nou nog gebeuren? Dan moet er even een aanmaatje. Komt er wat mol op. Ja? Ogen wel ook wat. Hebben we Jodel eerder gewoon op mol. En dan? Snij hem even. Oh, saai. Ja, wat erin. Ik doe die orde. Dat is het hoor. Gewoon een kruisje. Hier. Ja. Beetje nonchalant. Nou, dat dorst al. Oh. Komt wel kleer. Onderste knap. Omheen. Ja. 230 graden. In de oven.
En dat ding dat draait? Ja, je hebt naast een door tegen door met het draaien. Oh, dat is een carousel. Is het klaar, Piet? Ja, ze kennen eruit. Oh, blender. Wacht eens even zien zo mooi. Nou, dit is hem. De paddenstoelbal. Nou, daar staan ze. De paddenstoelbal. Piet, hartelijk bedankt. Succes ermee. Yvonne. De stelletreis, hè, achter de bakker, hè? De bakkersvrouw. Nou, Twaning mooi. Ik ben benieuwd wat er van mag is. Wordt goed, wordt helemaal goed. En die oren treien, die kan je beloven, want dat gaat hier als warme broodjes over de toonbank. En het beste? Hoi. Daar had ik ze bij me, hè? Twee prachtige joekels van ballen. En voor wie ben ze? Nou, ik zal het je vertellen. Dat is voor onze eigen Frieske televisiebeep, Simone Scheffer. En je bent het. Tja, Simone en Bartelen. Als je dat mevrouw thuis is. Ik ga er door. Ja! Hoi! Hoe is het maar? Best. Ballen! Dat zijn beste bal. Denk je dat je het doen? Giet het er, hoor? Ja? Denk je dat je het doen? Nou, ik ben benijd. Mag ik bij de binnenkomen? Nou, voor deze keer dan. Dit wordt een mooie uitsturing. Simone, je staat weer in die keuken. Prachtig mooi huis. Ja, vies zo mooi? Ja, geweldig, geweldig. Maar ik wil je even uitlezen wat gaan we hier doen. Dat is wat haardgerucht. We hebben krapslaat. Daar maken we sap van. Sap? Sap van slaat. Oh, dat lijkt me dan nooit. Het wat oors, zoals. Dan hebben we van die bal, die champignonbal, die gaan we uithalen en dan maken we een lekkere ragout van. Dan heb je de ingrediënten. Boter komt erin, bloem komt erin, een beetje mooie groentebouillon en nou ja, alle lekkere dingen die moeten we even snijden. Al die groenten, al die mooie vaste groenten, daar maken we een lekkere ragout van. Dat doen we in die ballen, dus we gaan hier een sapje vooral en een lekkere ragout van groenten. Want onze Simone is vegetarisch. Ja, vind je dat slim? Nee. Maar vertel eens, waarom ben je vegetarisch? Nou, ik ben vegetarisch, we hebben natuurlijk een ieder zegtje weer. Toen ben ik in de activistentijd, hè. Ik ben oereltje en... Wist je hoe dat zit? Ja, oereltje. En dus ik zie vlees eten en vis eten. Ja. En nou, daar is dat begonnen. En net omdat ik geen vlees eten ben, want mijn zoon Bartelen die krijgt ik vlees van mij. Ja, ja. Maar omdat ik die bio-industrie en hoe er met wisten omgaan wordt, ja, dat vind ik viesten te gek. Dus dat alle mensen nou een beetje minder vlees eten, dan krijgen die bisten het wat beter. Maar omdat de meeste mensen dat niet doen, denk ik van nou, dan eet ik het maar net. Oké, dan wil ik het beetje. voorbeeld, ja. Maar nou is het ook vaak, dat heel soort mensen denken natuurlijk, dat als je dus alleen maar groenten niet en dat het dan minder lekker is. Dat is toch net zo? Nou, dat zou we jullie dus even bewijzen. Dat is net zo. Sla snijden. Zit ik er vaak uit? Ja, nee, maar ik weet het. We gaan die slaashoek maken. Die moet ik even heel fijn snijden, want die heb ik haast nodig om die sap te maken natuurlijk. Als het over mij de jerpel even schillen was, die gaan we in lietse blokjes snijden, want die doen we in de sap, want dat jouw de binding, want dan sla je geen binding. En het zetmeel van de jerpel wel. Dan hebben we dat siepeltje nodig voor de smaak. Het is net mooi bio. Ja, nou, Siepeltje, ja. ja, lekker. En even 2 teentjes knoflook. Dus rijdt ze snijdt even en als je dat nou even dorst, dan kunnen we dat moeilijk eens even fixen. En de slaasop is zo simpel te maken en als dat als je just, nou dan komt dat vast op die lijst. Ja, ik ben er zo zenuwachtig van je. Nee, we hebben het nodig. We hebben het nodig. Simone, hoe is het ooit begonnen met de omroep? Vertel. Het begon toen ik Nederlands en Frans studeerde op de UBOM'jes, de leraaropleiding. Aha. Zit ik natuurlijk in studentenvakboen, want ja, ik wie activeerder, dus ben je in vakboen. Ja. En toen hadden wij een studentenrubriekje in het programma Radio 18, een jongerenprogramma.
En daar gingen we 1 keer in de 2 weken een rubriekje. En van daaruit waar ik vregen om eens wat vaker te doen. Nou, zei ik een heel skof bij de Radio 18 werken. Toen ben ik bij de sport als regisseur begonnen. Dus ik net presenteren of zeg maar gewoon regisseren. Ja. En toen begon in 94 de televisie. En daar heb ik gewoon op gesolliciteerd. Nou, dat is een enorme motor. Dat is een enorme drive. Ja. Wat voor energie, waar helst al die energie dan waar? Dat weet ik net. Ik wist soms ik deed wurg. Ja. Maar ja, ik heb ook ergens voor gaan, Ja? dan stwat ik er helemaal in. En daar word ik heel erg van, maar dat jouwt ik een hele hoop energie. Moest er ook werken? Ja. Wat mag me zo aan? Ja, nou, je ziet wel eens maar. Ben je een huisvrouw, hè? Zo, hier hebben we die mooie fine slaat. Hier zit de jerpel in, die gebruiken we voor de binding in de sap. Dan hebben we de knoflook die Simone die in heeft. Nou, het ben parels, keurig. Die hebben we hakken, die doen voor de smaak. Siepeltje maar dan terug. Ik kom even om op die ballen. Die ballen die hebben we bij de bakker wij hellen. En de bakker heeft alles erin lijn. Zijn passie, zijn hele gevoel, alles Hij zit erin. houdt van die ballen. Precies. En de meeste mensen koop je ballen bij de supermarkt. En ballen bij de bakker. Is die lekkerder? Of die van de supermarkt? Wij had uitzocht. Hier ben ik met de fabrieksballen of met de ambachtelijke ballen. En dan ben ik benijd dat ze dat je eruit helpen kennen. Maak het vanzelf vergelijken met die, of Ja, natuurlijk. Nou, steeds meer even. Die komt bij de warme bakkerij. Maar ik zou zeggen, de witbroodjes van de bakker, die is van de fabriek. Oké. Waarom? Ja, die is kleffer. Maar ik weet het niet zeker. Je weet niet zeker. Nee. Het is goed. Oh, hier is het. Oké, kan dat zijn niet eens in? Ja. Hoe is het net te vernoemen? Nee. Dat wist je niet een keer? Ja. Dat is fout. Droog. Ja, maar is het Die veel? is van de bakker. Waarom? Die is zachter. Die is zachter. Ja, Moest het net eerst te proeven? nee, of net. Nou, hij is het er niet een keer goed. Hij is zo'n hele witte bal. Oh, wat leuk. Die is lekker. Deze is lekker. Ja. Er zit niks op. En deze? Ook wel. Ook wel. We weten het net. Lekker, jongens? Ja. Goedemiddag. Wij hebben een vraag. We hebben een vraag. Welke bollen komt bij de bakker bij? En welke is van welke soort het lekkerst vinden, denk je? Die of die? Slaat op. Dat lijkt het moeilijk, maar dat is niet. En is het lekker? Dat zou waar zijn. Die giet eerst olie in de pan. En daar giet de knoflook en de siebel in. Als door de hier worst. Lekker al. Nou al lekker. Ja, begint nou wel goed. De jerpel echt fijn snijden, want dat moet heel gauw geer worden. Dus met een lietse blokjes snijden. Die maak je er ook gewoon bij in. Oh, maar Nou, hier de scheppen. want ons een pak. Ja, doe maar. Plak het Ja, vast. doe maar. Ja, doe maar. Goed hier. Dus die jerpel die hoeven net te bakken. Ja, die maakt ze wel alleen een beetje warm, een beetje los maakt ze in de smaak. Nou, dan komt er redelijk gauw de slaat erbij. En dan doen we net alle slaat erin, want ik wil graag wat slauwhoer horen van garnituur. Nou, dat giet er, hè. En ik net er langer in, maar het groene gewoon mooi snijden, want dat zorgt voor de kleur. Nou, dan komt er, hè. De bouillon erbij. Dan zet het vuur op heeg. Nou, dan blijven we het even sieren. En wennen, hoe lang moet je het nou sieren letten? Nou, dat is helemaal net zo moeilijk. Want dan haal je de lepel er even bij. Als je het er even niet pakt, pak je even een lepel erbij. En dan pak je even een stukje jerpel op. En als die jerpel dan geer is, dan moet je hem daarna pureren. En dat mag nog even. Pureren! Kleer. Direct eventjes het bordje erbij, je dan een beetje slaat in de midden in. Dan moet je altijd dingen dat het een beetje zacht mooi opjetten. Oh. Misschien een mooi glettiesap. Huppatee, zet erin. Het ligt op ons net, hè? Ja, maar het is ligt echt- ook broccoli zo. Ja, je kan er alles van maken, maar dit maken van slaat. Zo, dan hebben we nog één ding even om het lekker te maken.
Dit is remmen. Oeh, ben ik gek op. En dan even een liedstreepje remmen erin, zodat het er leuk uit, zo. Hup. Oh. En dan... om tafel, mijn glas wien en een stikbal. Alsjeblieft, Simone. Dank u wel. Nou, Simone. Tjach, Tjoch. op het goede leven. Ja, wist ik wat een begon in van het goede leven? een beetje wel. Ja, Ja? een beetje wel. Lekker Ja. eten? Ja, lekker eten. Nou, dan zit je Lekker in- drinken. Dan zit je in Haasgoed, Ja. was ik in je nooit naar bed. Nee, Oh, daar ben ik hier een keer in vanzelf. wij gingen lekker aan de sap. En de Heerlijk. vlok. Het ziet er heerlijk uit en het roekt ook goed. Nou, dan is er maar één ding, hè. Lekker eten. Doe ik eruit, ze. Slaatsap. Heerlijk eruit, ze. Ja, smaakt het Ja, goed? heerlijk. Nou, dan zijn we bij het haardgerecht. En dat wordt een ragout. En een ragout van Grienten. En ragout is eigenlijk oors niks als een hele dikke saus, een beetje dikker dan normaal, waar een garnituur in komt. En die garnituur kan natuurlijk vis wezen, dat kan vlees wezen. Maar liek het Ja. moet ik Grienten. Want Dus- ik ben vegetarisch. Zo is het vaker. Dus waar hij doet die ragout, dat is dus die mooie dikke, die doen we in die ballen. En dan halen we die kop van die champignonballen halen we eruit. Dan plukken we die ballen, die plukken we eruit. Ja, dat jouw aan een. Zoest eventueel Ja. ik nog wat paneer of een maatje scherm. Oké, whatever. Handjes, hè? Oorse single. Whatever. Dat was toch even, dat snijdt voor mij ook eventjes, dat zal ik even voordoen. Dan snijdt voor mij nog even de courgette. Dan doen we al die groenten er straks doorheen. Die moet even blancheerd worden. En dan maak ik de ragout eventjes. En dan pluk je de ballen even bij. Dan maakt nog wel eventjes die ballen, die onderkant, maar even in de oven. Want het moet een beetje krokant wezen. Want oors dan ga je van die slappe ballen, dan doe je de ragout niet, want die scheppen weer uit. Ja, dat is natuurlijk een Ja, een net lekker. pudding. Nee, daarom. Dus daar gaan we dan. Deze keer de zaal, die kop. Even de ballen draaien. En dan wist ik dat het precies op time weer uitkomt. Zo. Dit is wat. En dat mist net. Nou, die zo. Ja, wat leer ik zo wat op zo'n dag? Deze ballen die gaan we erbij eten. Dus die gaan we even apart. En dan maar stoof. Eventjes dit. En dan moest even ongeveer 2 centimeter van de rand. Ik onderop, 2 centimeter rand. Dan moest die ballen zo leeg plukken. Zo. Ja? En helemaal rondom. Dan zetten we hem even in de oven, dat hij een beetje toastet, met die mooie krokant. En dan snijden we dit even. Maar zo de rest aan, zal ik die ondertussen nog even voordoen. Oké, Simone, ondertussen hier even naar Sjen. Want hier heb ik de courgette, die snij ik in treien. Dan is dit in sokkenstykjes snijden. En dat doen we als een trok de ragout, die moeten we even kwartieren, dat je het blancheren. En dan doen we die trok de ragout. En als toon nou deze handeling deze los, maar als ik een lietse mesbrug als deze horen te kut, je leest hier wel. Ik maak je even de ragout. Dit moet hem wezen, is hij goed zo? Kijk, het is fantastisch. Mondtalent, hè? Ja, natuurtalent, hè? Ja, ja. Natuurtalent. Deze gaat in de oven, want dan wordt het mooi knapperig. Courgette snijden, dan doe ik de ragout. Hartstikke idee. Ja, baas, ja, maar dat wat gebeuren hoor, Ja. dan wordt het nooit wat. Man, dan is de wien er wel onder, hè? Siepeltjes erin. Nou weer een beetje knoflook erin, een beetje onderzwet, een laurierbladje erin. Net kleur in je litten. Heel wichtig. Hey Simone, Ja. je bent journalist. Ja. En alles was toch, nou ja, op het nijs, alles wat er verteld werd, en zo, ja, dat nemen de meesten natuurlijk ik voor wie om, Ja. omdat het zaast. Ja. Viel dat ik als een, ja, wat mag ik zeggen, een roeping of als een taak, of hoe viel dat? Nou, het viel in elk geval als een verantwoordelijkheid. Maar ik werd, ja... Ja, ik denk, ja, daar mag je wel heel goed aan uitdenken. Soms vergeet je dat wel eens, maar je moet er wel goed aan uitdenken. Van dat wat wij brengen, dat wat ik zeg, dat wat ik voorlees, de reportages die ik maakje, ja, dat thuis bij mensen gebracht wordt. En dat je altijd wel beziekje moet om de nuance te vinden. Dit ben dus absoluut dingen bij wat zei van, Nou dat ja. vertelde ik Lauwe net. Ja, nou ja, natuurlijk ben die er. Als ik een rechtszaak doch,
Ik doe wel eens verslag Ja. van een rechtszaak. Ja. Dan zit ik daar als journalist, maar ik zit er ook als mens. Ik zeg, ik jaar de verhalen, Ja. ik jaar Ja. de gruwelijkheden. Ja. Ik zeg een verdachte, ik jaar wat hij zei. En dan heb je toch als mens dat je een bol of net leeuwen. Maar dat ken ik En als dan moest die journalist natuurlijk. neutraal Ja, opstellen. ken ik als journalist, ken ik dat net. Net een makkelijk vak, meisken. Ja, maar het is een prachtig vak. Toch wel? Ja, het is echt een supervak. Het straalt. Ja, want we binnen overal en we hebben het recht en de eer om het te vertellen. En als het net meer verteld wordt kan, dan is het gebeurd. Zij is het. Ja. Dat is de kracht van de als kracht het- van de journalistiek. Ja, als het net meer verteld wordt kan, dan leven wij net meer in een goed land. Zij is het. Ja. Maar horen we 50 gram boter, 60 gram bloem, nou in één keer erbij. Rieren, tot het een boltje wordt. En het vuur op zacht zetten, waardoor je het meest verzeilt. En dan is het wichtig om dat eventjes een beetje terug te verwarmen, want die bloem die met een beetje geer worden. Oké, dan is die, dan moet je, ze krijgen een spatel, dan pak je een garde. En dan komt de bouillon erbij. En dan moet je altijd ervoor denken dat je eerst een beetje bij doet, zodat het eerst een beetje glad wordt. Eerst een beetje erbij. Ja, en dan weer een beetje meer. En dan weer een beetje. En zo gaat dat wat in, hè. En dan heb je ongeveer een hele liter op dat recept. Tje, lekker de grienten wakt. Dan komt die ragout erover heen. Tje, die hier ik zo in. Tje, die zit. Hier ik zo. Op die grienten. Dat giet er doorheen. Nou, vegetarische ken het, vrouw Lijn. Nee. En dat ziet er echt die heerlijk grienten moet ik echt net een beetje knapperig wijzen, want dan is het lekker. Dan houdt ik smaak. Net te geer. Nee, net te geer. Nou, natuurlijk, maar natuurlijk wel een beetje. Nou, schön, nou is het al klaar. Dit scheppen we in. Schön, hier hebben we de ballen erin zitten. Hier hebben we de ballen. Hier is de champignon, die moet je er ook eventjes in doen, hè. Ja. In de ballen. Nou, het is toch een tractatie en het ziet er leuk uit. En ik giet echt voor, we hebben in zijn ballen voor ons te geren. Nou, het is hartstikke vol, hè. Ja. Maar, en het zit het leuk op. Goed vol doen, net een minder in. Tot om een ronde te vullen. Het mag er best een beetje voor hinderen, want dat zit er bourgondisch uit. Ja, het zit En feestelijk dan uit. hebben we hier het bord. En dan pak je die ballen. Die zet er bovenop. En de ballen is weer compleet. Wij kennen om tafel. Lekker eten. Zij is het. Hartstikke mee weer aan. Kleer. Goh. Zij is maar, hè? Ja, lekker. Gewoon heel erg mooi. Nou Simone, het is mij werkelijk een zeer waar genoegen dat ik je maar daar iets hier mocht. En Het is mij ook een eer. ja, ik vond het een eer, dat is Ja. een goede woord. Ja, maar het Een is eer. mij een eer, dan stook voor mij iets hier was en dan ik nog zo lekker. Heerlijk. Mijn ambachtelijke ballen, prachtig uitzend. Ja, ragout, mijn grienten. Het is een groot feest gewoon. Zij is het. Lekker niet te vanken. Ja,